Energy vibration lezen voor de Schorpionetje Sun, Moon en Rising. Het is de maand van juli 2018. Bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de steun. Niet vergeten om te luisteren naar je Sun, Moon en Rising sign. Niet vergeten ook om te connecten ook met bepaalde situaties, zoals so de derde kwartaal lezing en dat soort of ding, okay? Now, the energy in this month is the energy from the Hierophant. Energy van de Hierophant is een aarde element. En this is good. 2 eerste week is water en de 2 laatste week is vuur. You have the energy van de 2 van Pentacles. De situatie met de energie van de 2 van de hoge prinsesje. Sorry, 2 van Pentacles is je moet een beslissing gaan maken, maar we hebben de energy, jullie hebben de energy van de hoge prinses. De energy van de hoge prinses is een zeer positieve energy vanwege doordat wat hier gebeurt, is dat de spirit guides, je begeleiders en dat soort van dingen, de universe gaat je helpen om een situatie op te lossen en this is good. In de eerste week hebben wij een situatie, een legality situatie, of een verschil, onverschil, misschien met je vader of misschien met een situatie en karmatic situatie met iemand dat is een waterman, een weeskal of een tweeling, oké? En dit situatie wordt een beetje uitgebluft in de sens dat daar komt een eind naar deze situatie. Daar komt echt een eind naar deze situatie. De dood en transition komt in. Dus whatever de situatie dat je heeft met deze persoon. Je kent dat is je vader of je moeder. Dat is ziek en misschien wordt overlijden. Dat kan ook. Dat er is een transition naar een there is a transition naar de spirit world, de ziel world, oké? Dus dat kan ook, maar wat ik zie hier is meestal een situatie waar jullie hebben een situatie met een waterman, een weeskal of een tweeling. En het heeft iets mee te maken met legalities en dat soort van dingen, zoals rechten, rechtszaak en dat soort van dingen. En nou, ik kom tot een eind. Derde week heb je mee te maken met een situatie met de dove. Nou, de dove is de energie van de rammensen. En ik ken de energie van je supervisor, je boss of dat soort van ding. Dus wees voorzichtig in de derde week, want het heeft mee te maken met machtige overheid en dat soort van dingen, overheidinstantie en dat soort van dingen. En die speelt de energie van de dove. Dus realiseer wat hier speelt, oké? En dit komt tot een eind. En dat komt tot een eind. En een nieuwe start en een nieuwe beginning komt in de 4e week, oké? Dus sommige van jullie misschien hebben een situatie mee te maken met overheidinstantie en dat soort van dingen. Dat was leugen, liegen en bedriegen en dat soort van dingen. En nou, de waarheid is boven water is gekomen. Tweede week gaan, in de week gaan naar de tweede week, daar komt eindelijk een einde naar leugens en een misgedrag en leugens dat was plaats is genomen in de verleden. Ik ken in de maand van juli of ik ken vanaf januari dat je zit een situatie op te lossen en dat soort van dingen. En eindelijk is zoiets als de engel en gids komt binnen. Want in de eerste week je krijgt justice. Je krijgt de voordeel uitkomst van een zaak tegen iemand. Dat is een waterman, een weeskal en een tweeling. Dan hebben wij de energie van de keizerin. De energie van de keizerin is een zeer positieve energie van wekens door deze deity komt binnen om je financiële situatie even in balance om te brengen, oké? En dit wordt best wel zo. Dit kan ook als je moeder is een stier, maag of steenbok, maar is meer stil, dus is de energie van een steenbok. Als je moeder is een steenbok en dat soort van ding, nou komt hier even balance in je leven. Is zoiets als je moeder brengt een beetje balance in je leven. Dan hebben wij de energie van de derde week in de 4e week waar iemand probeert een deceptieve situatie, maar dat komt tot een einde.
Dus dit is de maand waar ik zie dat heel veel van jullie mensen moet een situatie oplossen vanuit het verleden. Is zoiets als een karmatische situatie. En is zoiets als je engel en gids probeer deze situatie op te lossen. En ik zie dat is gewoon een soort van leugens, bedriegen en onrechte situatie dat is bij u gebeurd. Nou, de 3 van Pentacles komt op en dit heeft mee te maken met balance. Dus je gaat even samenwerken met je ouders. Sommige van jullie gaat even terug in huis met je ouders en dat kan met je moeder. En jullie 2 gaat even bepaalde situatie even tot balance brengen. Oké, dus als je gaat samenwonen, dan financially zal jullie veel beter stabiel vanwege dat je betaalt minder. En dat is best. Als je merkt dat je zit alleen allerlei dingen om te doen, ga even samenwonen met je familie of dat soort van dingen. En dan je gaat even opbouwen en een veel beter financial stability in je leven. Oké? Sommige van jullie gaat even connecten met iemand. Dat is tussen de leeftijd van 25 en 45. En dit is een dame. En jullie gaat even een stabiele relatie gaan maken. Een heel celebration. Een heel positive celebration. En so you're behind the man met de 3 van cups. En de 3 van cups is zeer, zeer positief. Is a positive outcomes. Is celebration. Is happiness. Is joy. Het is bevrijden van een situatie. Je wordt bevrijden van een zeer negatieve situatie dat was in je leven. Echt, je wordt bevrijd van een zeer negatieve situatie dat was in je leven. Oké? De centraal van de maand is over je materialistic world. De centraal van de maand is over je materialistic world. En de outcomes is een good positive outcomes. Want je hebt de energie van de 3 van Bachel, which is altijd de eind van een situatie, eindelijk. En de world, de energie van de world komt uit in een positieve manier. Nou, als we gaan even bekijken, we hebben de speaker lezen en jullie krijgen een bonus lezen, omdat jullie krijgen alle 4 weken te zien wat zal in alle 4 weken gebeurt. En hier zie je de energie van de brug in de energie van een eind komen naar alle blokkades dat was in je leven en je krijgt een nieuwe start. En voor jonge mensen tussen van 25 tot en met 40, jullie krijgen echt een nieuwe start, omdat jullie hebben doorgeleiden met zoveel negatieve situaties, dat nou wordt dit opgelost. In de tweede week heb je vrede komt binnen en de leugens en bedriegen van de situatie is nou tot een eind is gekomen. De derde week jullie hebben nieuws over financiële situatie, maar whatever de leugens en bedriegen, het is nou tot een eind gekomen. Hier hebben wij vrede en zoiets is de negatieve energie, de end de negatieve energie zit te lopen en de eind van de leugens en nou succes komt naar je toe. De 4e week krijg je informatie, je krijgt geluk en succes en een nieuwe verandering komt in je leven in een positieve manier. Dus deze situatie is echt wel een positieve situatie. Dit is goed uitgespeeld. Er komt some conflict, maar je gaat deze conflict echt over en dat soort van situatie, deze conflict gaat echt over. En in een positieve manier, deze conflict gaat echt over in een zeer, zeer positieve manier. Oké? Dus de situatie dat gebeurt hier is een goede positive outcomes waar je gaat even zien positieve situatie even uitkomt in je leven en op een positieve manier. En de laatste energie dat we hebben is dat je bent anders. En het is goed dat je bent anders, omdat dat is je bent bijzonder. En het is goed dat je bent bijzonder, omdat dat is je levensdoel. Oké? Dus als mensen zeggen, oh, je bent een beetje raar. Is goed, prima. Het is jouw levensdoel. Het is jouw manier van, het is jouw
karakteristiek. En laat niet jezelf veranderen voor iemand anders. Oké? En ik ga het hier even jullie wensen een zeer positieve maand toegewensen. Namaste, tot volgende keer.